hier zijn we weer met alweer de nieuwe vlog. En dit keer met een merkwaardige titel, slecht nieuws. Maar ja, we moeten de eerlijkheid gebied om dit zo te moeten zeggen. Want de uitslagen waren niet helemaal zoals we hadden gehoopt. Nee, in het ziekenhuis heb ik te horen gekregen dat ik non-Hodgkin heb. Dus en dat betekent lymfeklierkanker. Juist. Dus voorlopig niet naar Japan. Maar vanaf 30 augustus een half jaar chemotherapie. En dan, na een half jaar heb ik 50% kans dat het helemaal weg is. En anders is het verder dokteren. Juist, ja. Ja, dat is natuurlijk een behoorlijke klap, kan me voorstellen. Ja. Alles anders. Maar er zijn natuurlijk ook hele praktische zaken die nu natuurlijk ook gaan spelen. Huisvesting. Ja, huisvesting, financiën. Ja. Dat moet allemaal nog een beetje uitgezocht worden. Dus ik ben natuurlijk veel langer in Nederland. Dus als er mensen zijn die op de lange termijn misschien een plekje weten in Dordrecht. Het liefst in Dordrecht zelf of in de omgeving. Dan hou ik me van harte aanbevolen. Hoe het met de financiën gaat, dat gaan we nog eens even overleggen met de OMF. Daar komen we later op terug. Ja. Maar ik denk zeker op dit moment dat vooral gebed heel erg belangrijk is. Ik voel me op dit moment eigenlijk kip lekker. Ik heb nergens last van. Mm-hmm. Maar vanaf 30 augustus als de chemo begint, dan zal dat waarschijnlijk wel anders worden. En dit is ook een vorm van kanker. Als je niks zou doen, dan zou ik ook heel snel heel ziek zijn. Mm-hmm. Dus dat hopen we eigenlijk een beetje voor te zijn. Ja. Nou weet ik dat binnen de kerk dat er een speciale bidden- en vastendag nog zou komen. Mochten we daar een datum voor hebben, dan laten we dat zeker weten. Dat komt denk ik ook op de website nog te staan. Dus daar hoort u nog van. En woensdag hebben we sowieso een bidstond voor Project Decima. Project Decima is er nog steeds, de ambitie is nog steeds om naar Japan te gaan. Alleen het zal in ieder geval niet dit jaar zijn. Hopelijk volgend jaar of later, maar dat weten we op dit moment allemaal nog niet. En vanaf hoe laat zijn mensen welkom in de Kruiskerk? Volgens mij zijn ze om 7:30 welkom en kunnen we om 8:00 beginnen. Ja. Dus als u tijd heeft, kom vooral om mee te bidden. En laten we hopen dat God dit te goede zal brengen. Het is fijn dat we als gemeente zo mee mogen leven met Els en dat we ook contact mogen leggen met Els. Maar ik heb er begrip voor als ze even niet direct reageert of misschien helemaal niet reageert. Want de emoties schieten natuurlijk van hot naar her. Dus dat moeten we gewoon de tijd voor nemen. We sluiten deze vlog af met het lied Toekomst vol van hoop. Omdat ondanks dat deze nieuwe achtbaan gestart is, we ervan uit mogen gaan dat we omvangen worden door de liefde en de goedheid van de Heer. Hij zal ons leiden. In de nacht van strijd en zorgen kijken wij naar u omhoog, biddend om een nieuwe morgen, om een toekomst vol van hoop. Ook al zijn er 1000 vragen, al begrijpen wij u niet. U blijft ons met liefde dragen. U die alles overziet. U geeft een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leidt ons door dit leven heen. U heeft ons geluk voor ogen. Jezus heeft het ons gebracht. Mens als wij voor ons gebroken. In de
allerzwaarste nacht. U geeft een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leidt ons door dit leven heen. U bent God de Allerhoogste, God van onbegrensde macht. Wij geloven en wij hopen op het einde van de nacht. U geeft een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leidt ons door dit leven heen. U geeft een toekomst vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. Niemand anders, u alleen. Leidt ons door dit leven heen. U geeft een toekomst vol van hoop. Vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. U heeft het beloofd. Niemand anders, u alleen. U alleen. Leidt ons door dit leven heen.